Zo'n land doggen met jachtvliegtuigen mee onder de oefening. Het is van groot belang voor de internationale gearwerking tussen de verschillende luchtmachten. Ieder land voor zich traint met zijn eigen type toestel, kleinschalig. En dit moment in het jaar kunnen we ook trainen met andere landen grootschalig. Dat doen we om snel inzetbaar te kunnen zijn op het moment dat het van ons gevraagd wordt. Dat doen we ook om te kunnen laten zien naar potentiële tegenstanders dat we er klaar voor zijn. Ja, voor ons is de Friese Vlek een hele waardevolle oefening. Waarom? Omdat het ons een realistische training geeft met internationale coalitiepartners. En dat zullen we uiteindelijk ook in de grote wereld, als we uiteindelijk straks echte missies moeten gaan doen, zoals bijvoorbeeld in het Midden-Oosten, ook uiteindelijk gaan doen. En dat geeft ons dus hier mooi die mogelijkheid om dat dus van tevoren een keer te oefenen voordat we het in het echt ook gaan doen. Misschien hebben ze daar aan de dagen wel vliegen, Sjoen. Dit soort grote transporttoestellen. Ze brengen materiaal voor de Amerikanen die het meedoggen. Dit zijn een van de laatste. Dat is hun manier om al hun transportspul op Leeuwarden aan te laten komen. En uiteindelijk ook klaar te zijn voor de oefening. Daar aan het tijd ben ze op de vliegbasis Ljout drok dwaande west met efterstallig onderhoud van de F-16's. Stadig wordt de basis werd volslijn operationeel. Ja, we zijn goed op weg, ook in dat herstel. We hadden echt achterstallig onderhoud. Dat betekent veel groot onderhoud aan de toestellen. Dat hebben we voor een groot deel op dit moment dat ingelopen. Dat betekent ook dat de toestellen die voor ons beschikbaar zijn om mee te vliegen, dat neemt toe. Het laatste restant daarvan moet nog dit jaar plaatsvinden. En dat zullen we dan inderdaad terug moeten zien in meer vliegtuigen om te vliegen. Van maand jaar wordt er 10 dagen lang vliegen. Van publiek hielden strenge regels in de omjouwing. Op de redenplakken mag je net komen. Stilstaan op de autodieken is bevast verbinden. Bij de spottersbulten bij Massum is een parkeerplak inrichten. Daar kunnen mensen, tegen lietse vergoeding, de auto parkeren.